Het was zaterdagmiddag pintjes zweten voor de halve finalisten van de LVK. De 60 kanshebbers werden in een spannende radio-uitzending van L1 teruggebracht tot 20 finalisten. Goed Zat uit Veulen was de eerste Venraadse inzending voor wie het wachten werd beloond. Vervolgens was er nog even wachten op Bjorn en Mieke, die als 16e bekend werden gemaakt. En daarna trok de menigte met nog slechts 1 ticket door naar Goesting, waar Los en Prüfma nog in afwachting waren wie de derde Venraadse finalist zou gaan worden. Ja, altijd spannend, maar uiteindelijk het blijft een lekkere opluchting als het weer gebeurt. En zeker 3 uur Venlo, ja. Ik zei net nog, 7 jaar geleden waren we voor het eerst sinds 25 jaar waren we weer vertegenwoordigd en nou gewoon weg met 3. Nou, hij heeft alles verteld, maar hoe gaat het bij jou van binnen? Ja, ik stierf weer, echt. Oh man, ik trok dat weer niet. Maar dat werd niet. Ik werd vanmorgen wakker, ik ben verhuisd, ik werd vanmorgen wakker met uw huisje. Dan denk ik, daar gaat het om, ben maar blij. En dan sta je in die kroeg en dan denk ik, ik wil door. Ja, dus dan zien we door. Yes! Hey, daar zijn we dan. De verwarring was groot, hè? Dat is echt wel. Ja. Ja, nee. Nou is alles goed. Ja, nee. En dan moest het bij jou? Ja, perfect hè. Kan niet slechter zeg maar. Kan niet beter moet ik zeggen. Voor het Oostrumse duo Los zat er geen finale plek in. Voor de ontknoping blikten ze terug op het avontuur dat voor hen helemaal nieuw was. Ze stonden vorige week in de derde en laatste halve finale uitzending. Vorige week kunnen kijken en stemmen kunnen binnenhalen. Maar dat was wel erg leuk om te zien. En we genieten alleen maar de hele tijd. Met alles eigenlijk. Nou, op dit moment, ik was eigenlijk best wel relaxed. Maar ik merk toch wel dat het wel wat met me doet. Ja. Dat het toch wel spannend is. En ik heb geen flauw idee hoe je die moet schalen. Of dat je überhaupt kans hebt. Maar het is wel heel leuk om die spanning een keer mee te beleven, moet ik zeggen. Absoluut. Bijzonder wat je allemaal metmaakt, moet ik zeggen, als je een keer in de halve finale komt. Stef en Tamara Konings mochten vorig jaar al proeven aan de finale. Ook zij keken aan het begin van de middag kort terug op de afgelopen tijd. Ja, we hebben heel erg genoten van alles wat er is gebeurd, wat we allemaal hebben mee mogen maken. En ja, nee. Nou, veel spanning vooral hè? Vandaag is vooral de spanning aanwezig, ja, absoluut. Ja. Hoe groot is die spanning, Stef? Nou, vandaag is hij wel, nu is hij erg hoog zeg maar. Ja, afgelopen week op zich ging het best goed. Alleen toen ik vanmorgen wakker werd, toen was het toch wel, voelde ik het wel in mijn buik zeg maar. Ja. Wat doet dat met je? Wat dat met me doet? Ik eet minder en ik drink bier vooral vandaag. En verder rest, wat doet dat met me? Ja, spanning is gewoon altijd, het is niet fijn, maar aan de andere kant ook alweer, als die ontladen kan worden, is dat natuurlijk wel mooi. De finale is vrijdag 15 februari in een uitverkocht Mac in Maastricht. Goed Zat zal als 4e act op het podium verschijnen met het nummer Hutje Mutje. Bjorn en Mieke komen als 12e het podium op met Nog Efkes. En Prüfma sluit de rij als 20e en laatste met het liedje Zomaar dat moment.